Dat hebben we wel lekker timed, dit filmpje, Herman. Begin april 2010 vier ik naar Stielge en sleepte een nacht op een campus van de zeefietskwallen. Die had de hormoon- en technomuziek mee om mijn eren vliegen. Ja, het is nu 23 augustus, maar het liep het meer 22 oktober. Ik zit hier in Stielge, bij de Brandaris, vanwege het Friese cadeauboek dat in november verschenen zal. En het boek speelt zich voor een groot gedeelte al hier op Stielge. We waren hier toen in Oerol, 2011 in juni. En toen had ik met Laus Vermeulen 82 optredens die op Radio Waddenzee van de Zee Roept. En de Zee Roept, dat weer een plaat die ik maak hier bij het fotoboek van Trinity Nauta. Hoe de zeevaartskwallen hier op Stielge. Dat fotoboek, mijn cd, de Zee Roept, een beetje de basis van is van mijn Friese cadeauboek. Want dat weer een beetje een stormachtige episode in mijn leven. Ik heb een heel vervelende affaire met een man. Om dit nummer gaat het. Er zitten fragmenten in van de verneemde zeeman Red Flag Eddie uit de 20e eeuw. Mijn Talma heeft die fragmenten broekt zien het veske dat oer het zeeveerslippen gaat. Maar dat mij net zomaar, zo zei de zoon van de zeeman. Dat was een heel mooi fragment en ik had het toen vregen aan de VPRO van Mike de Broeke, dat fragment voor mijn nummer. Wie een nummer had ik maken op basis van een gedicht van Albertine Soeboer, de dichteres. Die mailde mij, als ik me dat goed herinner, over een gedicht. Of hij dat broeken mocht voor dat project, gedichten Wieroors. Uit een bundel van mij. Nou, ik zei prima, leuk, hartstikke mooi. En grote succes met het project. En ik heer wel, als het klaar is, ik ben heel benieuwd. Nou, ik kom mij het al heel lang. Ik denk, oh, dat wordt vast iets moois. Dat komt altijd klaar. En die hiek ertussen terug dan die stem van die oude Amsterdamse zeeman. Maar de VPRO die hoeft me tasten, die zijn wel van ja, de zoon die had zijn heid opnam op al die cassettebandjes. Wat een hele lastige man. En dus dat is zo net inluchtje over die plan. En dat had ik toen ook niet die, maar dat hier feitelijk wat van matten, want dat had een heel prettige dag opleveren. Vlak na de ene laatste show waar ik bellen. Omdat het rozig weer op het schip, had ik de naam van de beller eerst naar goed. Gerrit Huidekoper, verhaalde de man zijn naam. Spreek ik met mijn Talma? Op mijn Talma de cd's, maar de audiofragmenten van de zeeman net varmoon uit de winkels hellen het, stapt naar de rechter. Walgelijk om te horen en te beleven dat een, ik neem aan, zichzelf respecterende kunstenaar, die onderbruts hemzelf eens even. Dat is natuurlijk maar de vraag. Bent u, mijn Talma, een zichzelf respecterende kunstenaar? Nou ja, toen kwam het zat te praten met mijn vriend, die is advocaat. Ik zei, goh, maar luister, een collega van mij, dit en dat. Ik zei, misschien kunnen we er even een zien. Nou, zij speelt je eigenlijk een beetje rol in gingen. Maar toen wisten wij eigenlijk nog net precies wat er aan de hand was en wat voor persoon had dat wie. En zijn vader had echt hele bijzondere dingen meegemaakt. Die had in New York had hij de Russische vlag in de haven gehesen. Dus nou, dat werd daar niet op prijs gesteld natuurlijk. En zijn vader was echt een strijder van het eerste uur. En nou, zijn zoon, dat was de tegenpartij van Meindert. Die was helemaal gebiologeerd door zijn vader. Die had hij nog op latere leeftijd eigenlijk leren kennen. En zijn vader was heilig voor hem. Hij had zich bijna vereenzelvigd met zijn vader. En de woorden die zijn vader ooit had gesproken, of alles wat over zijn vader werd gesproken, was als het ware ook zijn eigendom. En er mocht niemand aankomen. Uiteindelijk is dat een rechtszaak worden. Ja. Maar die man, ik zal het net alles uitlezen, want dat moet een beetje in het boek moet de meeste naar lezen. Maar we hebben een heel aparte affaire. Kunstenaars heb ik hoog zitten, ook die van Oerol. Tenminste, als hun creativiteit eerlijk en oprecht is en niet op een glibberige manier pronkt met andermans sferen en de kunstenaar daarmee de eigen portemonnee probeert te vullen. Ik vind het wel heel mooi dat er het extra uitgebreid opschreven had. Toch ja, dit is eigenlijk wel heel goed dat het ik vorm jou, want dit is ook
dingen die zouden die fretten kennen en zo vol van die energie kwijt pakken. Ik vind die creatieve zin. Dus soms helpt het alleen maar om het op te schreeuwen. Ik zag wel mogelijkheden om een goed verweer te voeren. En allereerst natuurlijk de hoop dat ik de persoon zou kunnen overtuigen. Ik heb in ieder geval bij het kort geding hebben we ook best een goed resultaat behaald. Alleen de persoon in kwestie ging in hoger beroep. En de zaak is nooit uiteindelijk beslist. Maar Meindert had op zich heel redelijk opgesteld. Maar formeel zat hij fout. Dat was wel zo. Van de verschillende partijen werd een beetje wat fouten. De VPRO die weer wat halfslachtig en ik. En mijn zinstander in het boek, die werken heel fanatiek en dat is weer in feite echt nodig was. Maar ja, dat hij soms dan, dat het dan op die manier helemaal uit de klauwen rent.